De zon die schijnt gratis. Dus wij kunnen daar energie van maken. En wat is er dan mooier om deze energie te gebruiken om de auto's en straks ook de bussen te gaan laden. Groen Goud in Biervliet is een laadstation voor auto's en vrachtwagens. Wij zijn ooit begonnen met het leggen van zonnepanelen omdat we moesten verduurzamen vanwege de hoge gebruik van energie. En wij vonden dat niet fijn dat iemand ons kwam vertellen dat wij moesten verduurzamen. Maar we zijn ermee begonnen en gaandeweg het proces hebben wij er een uitdaging van gemaakt. En dat is ook de reden dat dit laadstation een van de meest duurzame stations van Europa is. Al snel bleek het dat mensen die hier kwamen laden ook graag even uit de auto wilden en even naar binnen wilden in de kiosk. Vandaar dat we eigenlijk ook het stukje service zijn gaan bieden om te zien, omdat we zagen dat mensen ook soms hulp nodig hadden. En zodat wij dan ook konden helpen. Maar ook dat het echt even een ontspanningsmoment is. Zodat mensen echt even tot rust kunnen komen. Lekker even kunnen ontspannen bij ons in de kiosk. En vandaar ook het wandelparkje. Dat ze daar ook echt even tot rust kunnen komen. En de kinderen eigenlijk ook even lekker kunnen spelen. Uit de auto kunnen. En gewoon echt even genieten. Maar nu realiseren zij ook een laadstation voor bussen. Enige jaren geleden zijn we benaderd door een busbedrijf die ging inschrijven voor de nieuwe concessieronde voor het openbaar vervoer in Zeeland. En omdat wij op tijd de juiste beslissingen genomen hebben, hebben wij eigenlijk heel veel energie beschikbaar. Dat in tegenstelling tot heel veel andere plaatsen in Zeeland, waardoor de tekort aan stroom er eigenlijk ook geen uitbreidingsmogelijkheden zijn. Maar wij hebben wel stroom tot onze beschikking, naast het feit dat we ook nog zelf energie opwekken. De vraag kwam dus op ons pad om na te denken over een laadstation voor de elektrische bussen straks in de nieuwe concessieronde. En daar hebben we positief op geantwoord, daar zijn we over mee gaan denken. En we zijn op dit moment bezig met de bouw van het laadstation om op tijd klaar te zijn straks eind van dit jaar. Je verwacht dat laadstation eigenlijk centraal in Terneuzen. Ja, dat zou je verwachten. Maar heel veel ondernemers wachten met een beslissing nemen tot op het moment dat de vraag op hun pad komt. Wij proberen het altijd precies andersom te doen. Wij proberen eerst beslissingen te nemen waardoor je de mogelijkheid kan bieden als er vraag op je pad komt. Dus wij draaien het om. Wij zorgen eerst voor beschikbaarheid. En als dan de vraag op je pad komt, dan kan je het ook werkelijk bieden. En dat is de reden dat ook het busbedrijf naar ons toegekomen is, omdat bleek dat in de rest van Zeeland vanwege de netcongestie er helemaal geen mogelijkheid was om zo'n station te realiseren, puur omdat de aansluiting op de meeste plaatsen niet voldoende was. Misschien is het goed om te zeggen, daar krijgen we ook veel vragen over. De bussen die komen straks niet alleen laden, maar worden hier ook blijven overnachten. En moeten ook een paar keer in de week gewassen worden. Dus voor het laadplein zien we ook dat de wasstraat gerealiseerd is.